Het wetter stiet de Friese culturele sector onder de lip. Dat nog blijken uit onderzoek van Omroep Friesland. Er binnen grote omzetverliezen en een grut pad keer net op een rendabele wijze werken met de Eurometerregel. Verslagjouwer Wendy Kennedy die stiet voor u in het culturele het van uw Frieske Haardstad, het Harmoniekwartier. Ja, Wendy, hoe bot wordt cultureel Friesland troffen door de coronacrisis, zelfs nooit er geen lockdown meer is? Ja, heel bot. Ik steen je bij Theater de Harmonie en Poppodium Neushoorn. Voor de coronacrisis hier zei het al lastig en ook komt corona daar ook nog boppen op. Neushoorn iemand meestal Jan en zelfs de directie die ontkomt er net aan. Ja, en net alleen nog in Ljout volle zwierklappen. Poppodium Iduna uit Drachten, maar stond 1 juni weer iepen, maar dat kan eens net uit. Ze hebben een omzetverlies van haast Euroton. Deze concertzaal waar we nu in zitten, die is geschikt voor 600 bezoekers. Daar is hij echt op gemaakt. Daar maken we ook een programma op. We hebben natuurlijk niet elk concert uitverkocht, maar dat is wel altijd het doel. En op dit moment kunnen we er 70 huisvesten. We hebben zelf becijferd dat we in ieder geval tot 1 januari door kunnen op deze manier. En daarna zal er toch echt wat moeten gebeuren. Bij Kunstacademie Friesland kennen ze wel werkje met de Eurometerregel, maar dan moeten de cursisten wel komen en die laten het al weten. Er binnen 40 docenten verbonden aan de academie en die binnen hier de dupe van. Als er net inschreven wordt van bepaalde modules, dan heeft die geen werk. Dus dat is heel zwaar om te weten dat een aantal mensen geen inkomen via u hebben. De meesten meer voorzichtig, hè? Die denken, nou, eerst maar zien hoe het gaat. Ja, dat verneem je hem echt? Ja, dat vernemen we echt. We hebben echt misschien de helft van de inschrijvingen van nou hier. Ja, bij duidelijke woorden, Wendy, wat valt hier het meeste op in de resultaten van het onderzoek? Nou, er binnen in totaal zijn 150 ZZP'ers en instellingen die het meiden houden het onderzoek. En 80% hiervan jouwt aan dat ze in het tweede feest hier omzetverlies hebben. Maar dat is echt zo gek voor zelfs, want toen ziet men misschien al in lockdown. Ja, wat eigenlijk wat opvallender is en zelfs ook wel zwartelijk denk ik, dat de verwachtingen voor het tweede feest hier net volle bedden binnen. Zo'n 24% verwachten nog heel tijd grote verliezen. Ja, en iemand die hier grote zwaar genoeg had, dat is Titia Huisman. Zij is directeur van theater De Korenbeurs in Frenscher. Zij mij op het stuit maar 22% van haar publiek ontvangen. En dat betekent dus volle minder inkomsten uit de horeca. En ik had ze haast geen inkomsten uit de verder hier meer. Ja, en dit is net lang vol te houden. De grote theaters binnen eerst, en dat begreep ik. Maar de Lietse theaters, voor u, en dat is landelijk, ja, dat is net alleen nog in Friesland, die moeten achterom in de regio aansluiten. En dat begreep ik. Maar tegelijk wil ik het belang van de Lietse theaters wel onderstrepen. Want zonder Lietse theater komt geen artiest in een groot theater. Dus die Lietse theaters hebben natuurlijk een regionale functie, heel duidelijk. Maar ook een functie voor de artiesten. Dus als er geen beweging komt vanuit de provincie en vanuit de gemeente, en misschien zelfs landelijk, dan zit uiteindelijk de Lietse theaters als eerste verliezen. In hoeverre dreigt het er nou een keelslag voor de Friese culturele sector? Ja, uit dit onderzoek blijkt ook dat er al mensen binnen die het werk buiten de sector ziekje willen of zich omscholen litten. Ja, en dat is geen makkelijke keuze. In de cultuur werk je een soort mensen met bezieling. Dus de gevolgen van de coronacrisis komen hier hut aan. Zo praat ik met acteur Teun Plantinga. Hij is, hij wie onder de coronacrisis ziet zijn agenda echt heel volboekt voor de komende 2 jaar. Maar vanaf 1 op de oren die voelt dat al je fjot. Het wie uitzichtloos, 0 komt er binnen, ongeeld, viel niet een soort van afhankelijk, terwijl ze het nooit best. De creativiteit stopt, want wij van materiële brein nog broeken. Best nutteloos, want we applaudisseren voor de zorg. Geweldig, absoluut. Maar ja, wie ben ik dan? Ga ik dan altijd al die jaren werken van niks? Nu weer hoe dat in je geest zit en gaat, en dat had me heel betrekken. En ik ben heel onzeker nou van cultuur. Ik denk, oh ja, stap ik eraan wel weer in. Ken ik het nog doen? Ja, concluderend als we sjuggen naar uw onderzoek, hier dan grote tjustere wolken boven de Friese cultuursector. Ja, dat kist wel sissen. In tijden werd we net 4 voor uitzien kennen. En de cultuur is al een kwetsbare sector. De laatste 10 jaar is je flink op bezuinigen. En het is ook heel wat stimuleerd om eigen inkomsten te genereren. Maar ja, dat is dus haast net te dwaan met die Eurometerregel. Ja, en de vraag is, hoe lang houdt Elsen hier dit vol? Tegen dank. Verslagjouwer Wendy Kennedy.